Playback. Die wil heel mooie kleding en die wil echt wat ja, dat is ja. Zelf in je, die goedste die bewegen helemaal niet. Daar is helemaal. De latenzet Klaasje, dat is dan wel mogelijk. Nummer 24, die heeft hij. Net hier. Dan heb ik nog kans, 74 euro. En dan gaan we naar de eerste prijs, 100 euro. Ja. Denk ik omdat hij er alleen nog is. Nummer 415. 415. 415. 415. Ja. Dat is de eerste prijs van 100 euro. Als ik heel via de straten. Als ik laat de weekend zie. Als ik nu uit de praten. Ik loop een beetje de stad, waar ik niet de liefde. Dat is de stad waar ik wil wonen. Op zondag werkt de mogelijke wijsman. Ook nou maak ik het natie met wat doen. Als kleine jongen is dus de stad voor mij een sculptuur. Met oude deuren, ook deze was te doen. De meeste mensen zijn niet zonder aflopen. En op het avond met z'n kermis zitten we in de stad. Nu wij heerlijk willen wonen. Is u natuurlijk om in de binnenstad. Dus haal die je nu heen in de nauw. Nu die ja door de straten. Nu nou. Als ik er achter die keer zie.